What the fuck is dat? Ik ben blij dat ik geen andere social media heb dan Facebook. Anders kunnen mensen mij daarop nog stalken. Met Xander. Xander. Stalker aanwezig bij Xander. Nee, er is ook net een beetje beginnen regenen. Maar niet zo hard gelijk dat hij zei. Nu is het ook weer bij ons, hè, man. Bij mij is het dan. Het zal een plaatselijk bui geweest zijn. Godverdomme, mijn stuff ging echt terrible. Terrible. Maat, ik had die guy nog geen bal raken of zo. Deze guys, what the fuck? Start! Alsjeblieft, klootstart. Letterlijk zit een 1v1 te doen, ik heb nu al twee keer een goal tegen gehad. Drie keer! Waaai, ook krijg zoveel scheid van die gast. Hij heeft nu al drie goals gemaakt vanaf de start aan. Ja, dat is kut aan 1v1, ja. Maar what the fuck, deze guys. Wauw! Fuck hem. Hij heeft nu al vier goals vanaf het begin. Ik wil ook Club Penguin spelen, man. Zijn geranked bezig? Nee, gewoon 1v1. Ah, maar anders kun je geranked doen. Daar kun je beter ook op oefenen. Want dan heb je eerst meer van tegenstanders van je speelstijl, zeg maar. Als je ook kunt omhoog gaan. Maar kijk, dat is niet zo lastig, maar het is gewoon een klote shit dan het begin af aan. Het lukt wel, maar die start zijn gewoon irritant. Met mijn teammates zijn ook niet de beste, ze. Hoppa, easy. Als die start maar goed gaat, echt goed. Als ik maar niet rechtstreeks in mijn doel ga, dan ben ik al blij. Dan zijn we al blij, oké. Ja. Ik krijg zoveel scheid aan die start. Oké dan. Als ik het zo ga doen. No, why the fuck doet die guy me? Son of a bitch. Suka, wauw. Letterlijk, hij zit te rennen naar die goal van mij. What the fuck, ik zag niks. Kom maar hier daarvoor, maat. Eindelijk hebben we gescoord, what the fuck. Oh my god, ik had deze mates echt, fuck. In plaats van dat de achterste guy op de goal blijft, nee, dat gaat een beetje achter de boost gaan. Ja toch, altijd. Moet altijd, vriend. Fuck, geen voorzet. Oh nee. No. Oh yes! Lol. Dat trek is zo easy. You fucking get it! Oh, what the fuck. What? Wow, dit is echt een bug. Wow, dan een bug. Dat is niet normaal. Wow. Nice bug. Wat is er gebeurd? Ik ging double jump. Double noemt dat, zo rechtermuisknop. Mm-hmm. En opeens, ik ga twee keer in de lucht in de plaats van dat ik noem dat zo koppelig maak. Maar noem je keer toetsenbord. Wat toetsenbord? Het gaat niet over mijn toetsenbord. Trus! Heb mijn toetsenbord nog? Ja. Lol. Gebruik je dat nu, of niet? Ja. Nee. Ja! Ja? Nee, ik gebruik een ander. Mijn broer gebruikt dat nu. Serieus? Ja. Yep. Maar wat?
keer, man. Ja. Dat is een Dell van 12 jaar geleden, hè, dat het zo'n bord. I know. Maar ik heb dat nodig voor school. Oké, dacht zo. Hij had dat nodig voor school en hij heeft het nog altijd aangesloten, dus. Maar what the fuck doet deze teammate? Letterlijk na één fout te maken in zo'n 1v1 het gaat ons gelijk en goal 1, dat is kut. Ja, dat is ook voor te maken. Aan de ene kant is het wel goed, dat is voor te maken dat minder fouten zou maken. Maar kijk die fucking start, man. Ik ben nu gewoon aan het rage kut, omdat die start gewoon 10 keer kut is voor mij. Eindelijk. Mijn teammates hebben ook een keer gescoord. Be right back. Kijk of dat mijn broer wel een kopje schil kan voor mij aanmaken. Maar what the fuck? Ik ga denk ik deze Discord lieven, want Chalice is te salty. Maat, maar moet je kijken bij wat voor kut die mij ook hier is dat opgeschreven, serieus. Ik kan niet bam mooi scoren, wat doet die hele guy? Oké, salut! Doei! Toen was hij weg. Zoek op liet. No. Thank you.
No. Oh, bakken. Maar what the fuck? Fuck.
Oké, ik ben zo terug. Jo, ben zo terug. Hallo, ik ben er weer. Met wat koekjes. Ja.
fuck. Hallo? Ja, oké, laten we nog wat spelen.
Ah, Ruben, zijn er weer? Nee, dus. Wat? There's the guys. Hey! Yo! Hello! I'm just going to say hello! Ik hoor je niet. Proficiat. Nee, hallo. Wat is het toch? Niks. Nee, juist zat ik samen met een potje en noemde niemand Kim Jong-un of zoiets. Kim Jong-un. Ja, en die guy zei de hele tijd van, shit, ik heb de nucleaire coach vergeten van mijn raket. Wow. Ja, echt ziek lang. En we zijn zwaar gewonnen dan ook nog. Wow. Met de Kim Jong-un, hè. Kim Jong-un? Ja, on. Die heeft hem ongezet, hè. Niet of, hè. Onne. Suka blee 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 het. Ik sta nu al 1-0 achter. No. Say hello.
Oh, nice. Shit, ik speel samen met Hack. Met Hack? Wat? Ja, ik speel samen met mijn Hack. Maar bij hem wordt het H-A-A-C-K geschreven. Iemand weet niet hoe dat Hack geschreven wordt. Die schrijft letterlijk Haak. Haak. Kapitein Haak. Ja, maar nee, ook met C. What the fuck? Wat? Hoe schrijft hij die ding? Ja, H-A-A-C-K. What the fuck? Hij heeft echt gewoon geen school gehad, volgens mij. Nee! Oeh, deze gaat wel op. Maatje, die Haak gaat er echt niet voor, hè? Die doet er veel te lang over. Oké, dan. Ja, ik weet niet of ik zijn naam nu als Hack of Haak moet uitspreken. Gewoon beide. Maat, die guys hier zijn zo oertraag. Ja, maar ik speel niet vaak 3 versus 3 solo, dus mijn rank is nog hier redelijk laag. Ik zit nog maar op Platinum 1 Division nu 3 normaal gezien. En bij mijn andere zit ik Platinum 2 of 3, bijna in Diamond. Dus deze guys spelen hier echt fucked up traag voor mij. Let go. Tegen dan eindelijk achter een bal zijn gegaan. En dan demo's ze mij ook nog, dat is ook altijd leuk. Suka bleert. Suka bleert. Maar what the fuck? Haha, let go. Lekker. Komt ervan als je mij 2 keer naar elkaar demo't. Serieus, ik had juist boost, die guy demo't mij weer. Hopla, oké, okay, een goal kan ook van Haak of zoiets. Haak, de Haak. Nee, maar serieus, dat is zo'n vierkantje voor zijn naam en dan H-A-C-C. En ook Haas. C als Haas. Nee, H-A-A-C-K. Of een kutnaam is dat. No! Ik dacht dat die guy hem ging aanraken. Godverdomme! Die kijk, dat moet mij de hele tijd. Say hello. Nee, ik heb een keer terug demo, idioot. Demo. Nee, nog één. Ah, en die guy is gereed kwijt, die dat met de hele demo doet. Let's go, easy win. Kom maar rank terug. Die gast gaat niet meer winnen. Hoe is het? Wat? Zijn jullie eigenlijk al ranked bezig? Nee. Wat doet dat gewoon, 1v1 rank. Allee, competitive. Dat ga je echt zoveel keer beter maken. Want als je dat oefent, leer je ook met andere mensen om te spelen en andere playstyles en zo te kennen. Oké.
Waarom denk je dat ik 3 versus 3 solo aan het spelen ben? Hey, ik speel weer tegen Kim Jong-un! Tegen? Ja, deze keer tegen. Was hij goed? Ja, redelijk. Dus dat is wat okay, kut. Hij poept. Ja? Nee, ik was nog maar om 11 uur wakker. Ja, gisteren voor vandaag te doen. Dat heb je gezegd. Oké. Wanneer moet ik dat nu doen? Wanneer moet ik dat nu naar beneden brengen? Ik ben even naar beneden. Ja, doe maar zo. Lekker. Hoe de fuck heb ik die niet geraakt? Oi. Dag, Kjell. Ben er weer. Maar van waar krijg je eigenlijk je rank van op het einde van het jaar? De reward, zeg maar. Ah, net season. Ja, maar ik bedoel... Van 3v3, 2v2, 1v1. Gewoon van je hoogste, of niet? Als je eigenlijk platinum hebt behaald, dan krijg je brons, zilver en platinum. Nee, maar ik bedoel, als je op de ene brons hebt en de andere krijg je platinum... Nee. Maar je moet nu 12 matchen winnen voordat je... Ik moet 12 winnen voordat je brons kunt krijgen, dan weer 12 voor zilver, dan weer 12 voor gold en dan 12 voor platinum. Dus ik krijg nu sowieso al brons, zilver, gold en platinum. Nice, dus, ik heb maar 1 doelpunt, nice. Dus nu ben ik eigenlijk aan het proberen maken dat ik diamond ook nog ga krijgen voor dat season. Wanneer eindigt? April? Dat weet ik niet. Maar het gaat niet lang meer duren. Het is eigenlijk het is vanaf dit jaar dat ze het veranderd hebben naar 3 seasons in een jaar. Of zo. Als ik me niet verhuis. Dus ik denk gelijk bij het school per trimester of zo. Fuck, ik ben neukt. Voor wat? Nee, niet daarmee, maar gewoon. Oh, deze game wordt zo leuk. Ik speel nu weer kompen. Nice.
Ik sta nu al 2-0 voor in de eerste minuut. Dep. Ja, het is daar. Gaan bij hen. Allee. Om die gaan. Hen gaan makkelijker de dingen krijgen, zeker. Ja, dat sowieso, maar. Oh shit, hij heeft hem van me afgekregen, de bal. Het is 2-2 bij mij. Lol. Wat speel je? 3 versus 3. 3. Ah. Hoe staat het met die Kim Jong-un? Die Kim Jong-un heeft eentje gescoord. Ik 0. Bij meer in de goal, ik. Ja, soms staan we daar, hè. Soms ook weer meer. Dat is ook weer goed voor je teammates. En soms is dat slecht voor je eigen scoren. Maar ze waarderen je wel. Het is als jij zo van die fucking epic saves maakt, soms. Ja, als die weet niet eens hoe dat hij moet vliegen. Net als ik een luchtshot maak, dan staat hij daar zo van... Wat? Aan de ene kant moesten we wel gewonnen hebben, want een van onze eigen teammates heeft de goal gemaakt voor Kim Jong-un. Heb je er verloren? Nee. Ja. Nee, anders hadden we nu al gewonnen. Ah. Moest die guy geen ongoal hebben gemaakt. 4-0, dat is een beetje makkelijk. Die gast die zit in semi-prof. Ja, en 3 versus 3 solo en helemaal in het begin. Ik zat gewoon haast met team te carry, het was zo 7-0 of zo. Ziekla, die guys, ja, welke rek zijn hij? Platinum. What the fuck? Hij zit hier bij zilvers te spelen. Smurf account? Zo, nee, gewoon nooit 3 versus 3 solo gespeeld. De. Ja. Ja. dat krijg je dan, hè? Nou, fucking klote zo, ik ga het echt, ik ben nu echt aan het verneuken. Mijn begin is altijd zo klote. Heb je daar iets tegen? Want elke keer als ik zo schuin begin, eindigt de bal in mijn doel. Ja, er gewoon recht op afgaan en dan schieten. Of als je kunt vastkicken of doen en we zijn jammer nog nu juist verloren omdat er een fucking teammate de hele tijd in de hoek bleef wachten. Dus ja. Ik weet niet hoe je een fastkick of doet, hè. Ja, maar dat is ook moeilijk om uit te leggen. En zeker als je nog maar begint. Wauw, die gast heeft letterlijk een onmogelijke goal gescoord. Het ziet er onmogelijk uit. Haha, lekker voor je. 5-3. Haha, zoekabliet. Raspicharja. Yes, ik speel met de Kim Jong-un nu een keer samen, what the fuck? Ja. Ik snap deze matchmaking niet meer, ik zit de hele tijd tegen of met die Kim Jong-un. Zelfde ranking ofzo. En in Europa. Hot. Ik vind het wel ziek, man. Ik speel tegen een andere gast dat juist bij mij heeft gezeten. Maar what the fuck? Bij zijn Rocket League zijn ranking system even een beetje kapot is. Let's go, je Kim Jong-un heeft al gescoord.
What a save! Ik ga niet meer winnen. Let's go! Voor wat? Ik sta 2 punten voor, het is nog maar 3 seconden. Hey, easy. Easy zou ik niet zeggen, man. Maar dan, je kunt tenminste dan ook nog een rank krijgen, hè, ja. Yep. Oh, die had hij wat gold 1. LOL! Maar ja, hij zei al meer gewonnen, hè. Ja. Omdat ik hier op mijn platinum zo het samen gespeeld. Ik vind het eigenlijk wel grappig, je speelt zo vaak met ons mee. Kel, zeg dat nog een keer, kon je niet horen. Dat ik het eigenlijk wel grappig vind, je speelt zo dadelijk vaak met ons mee, ook al zit je zo in de, eigenlijk in de gold rank pas maar. Ja. Maar ik zit nu tegen Gold 1 te spelen en ik stond 4-1 voor. Wie de fuck is dat op de achtergrond? Dat is mijn broer. Suka Bliet, rot op. Hij zegt Suka Bliet, rot op. Oh, wow. ik rek je in 1 versus 1 ook al in CSGO of Rocket League. Ik rek je gewoon. Hij speelt het allebei niet. Ah, wel, daarom rek ik hem gewoon. Kijk, dit is mijn vuilnisbak. Wil je zien of niet? Ja, nee, jij gaat het gewoon tonen, dus dat boeit niet. Doe maar, doe maar. Deze t-shirt. Niet naar het model kijken, want het is gay, maar. Ja, I know, ja. Yeah. Deze? Ja, yeah. Ik haat jasjes ook, maar niet. Die broek? Oké. Heb je de broek? Ja, ik weet niet dat hij uitkomt, maar ik kan hem altijd terugsturen. Oh. Ja. Die t-shirt? Ja. Dat doet mij denken, Bram, dat t-shirt, hè. Ja. Dat doet mij denken aan zo... hoe noemt dat? Een gast dat aan het lijntje zit bij zijn vriendin en dan zo'n roze trui. Zo je daar heeft zijn. Die broek? Ja. Maar zonder wel problemen. Ja, ja, ja. Gewoon kut. Die jas niet, dus gewoon favorite. Die jas ook al super lang, die ga ik niet kopen. Is te duur. Die broek anders? Is niet duur. Die broek is ook nog cool. Ja. Yeah. En nice. En nice. Dat is het. Nu moet ik nog naar die broek kijken. Maar Bram, wacht eens even. Dus, zo. Wat is dat zelf? Letterlijk gaat hier over. Gaat hier zo, eiland. Ja, ik weet het. Eiland. Dat is geen haar. En deze kant is fucking perfect. Ja, maar die andere kant niet. Baard, haar. Perfect, Marty. Die size moet ik weten, hè. Sizes? Van die broek. Moet ik het even zien? Nou, nah, ga ik ook niet doen. Hij heeft echt een vrouwenkant. Wow! Ja, ik kom zo! Wat? Help je. Bram, help. Help, mijn broer is gay. Plus. Ik weet niet eens wat ik nog ga moeten komen. Maar ik ga komen. Pickle. Daar zijn er wel nog veel, man. Pickle penis. I'm pickle break, Marty. Die zijn kan ik alleen de dingen van proeven, de waist ofzo. Oh, dat zit. Ah, ja. Maar de lengte, dat is gewoon. Hoe noemt dat? Gast, hij moet niet oppassen van te lang, hè. Verkeerd gezellig. Ik ben aan bestand. Gast! En ik moet nog eens een laptop op. Gast! Bestel gewoon dit. Nee man, ik moet dat meepakken in school, hè. Ja, pak gewoon die Ja man, kijk.
Elke keer gewoon setup in de boekentas, maar wanneer gaat jij nu naar... Shit, party? Noemt dat? Ja. Mijn zus gaat er ook naartoe. Hé, maak maar dat hij van mijn zus blijft, moet. Ja. Ik had zo bedenkt, niet? Is dat niet handig dat hij mijn PC pakt? Met CSGO en al? Maar nee, als ik mijn PC meepak, is het dan misschien fix. Ah, ja. Die Billy dat het is, echt Billy? Freak Silly Billy? Billy. Iemand op CSGO noemt Silly Billy. Ik ben er, Bram, kom eens een keer hier staan. Ik weet niet eens wat dat is. Kijk, op mijn, achter mijn, kijk, dat zijn zo twee strepen. Dat was een. Waar is dat? Zo. En Bram gaat naar kappen. Ja, mooi. Ja. En Bram, ik vind dat niet leuk, hè. Mama heeft een foto van ons op dit. Ja, ik haat hem. Ja, oké. Voor u is het erg. U staat er, jij staat er meer op.